Ik krijg ieder jaar zaden van Bio-Impuls. Gezamenlijk programma om sterke resten te kweken. Tegen vooral Phytophthora. En dan na 4 jaar willen ze graag weer wat knollen terug hebben. Die gaan ze dan onderzoeken met merkers. Wat voor resistenties dat erin zitten. En als ze dan een jaar ouder zijn, hetgene wat er dan overblijft, dat wordt ook op hun proefveld beproefd. Dus dan hebben ze een paar knollen meer nodig. Ik ben even wat knolletjes aan het verzamelen voor voorlopig onderzoek op aardappelmoerresistentie. Het gaat om RO1, dat is aardappelmoerred AMA. En dan Pallida 2 en Pallida 3, als dat er eventueel in kan zitten. Dat is D en E resistentie. Ik moet een beetje kleine knolletjes hebben, want die moet in een klein buisje bij het HLB. En daar voegen ze dan wat aaltjes aan toe. Ik begin hiermee met de nieuwe derdejaars. En als ze dan vatbaar zijn, en dat zijn een beetje twijfelaars volgend jaar na de oogst, dan kan ik dan makkelijker beslissen om ze weg te gooien. En als dan de vierdejaars de overblijvers, dan doe ik vaak nog weer een hermonster. 1 knolletje is natuurlijk veel te weinig om te kijken of ze resistent zijn. Maar ik doe het eerst voorlopig met 1 knolletje om de kosten een beetje te beheersen. Ik heb de knolletjes klaar liggen. Deze voor RO1, AMA. En hier nog wat voor Pallida 2 en Pallida 3, D en E. Dan zal ik wat beelden toevoegen die ik nog heb, hoe dat verder in zijn werk gaat. Uit dit plaatje is wel te zien dat aardappelcistenaaltje een wereldwijd probleem is. Vandaar dat we graag resistentie in de nieuwe rassen willen hebben. Bij HLB gaan de knollen in kleine containers waar een ijssuspensie aan toegevoegd wordt. Na een aantal weken ontwikkelen er cysten op de wortels van de vatbare knollen. En dan praten we over cystenaaltjes en over resistentie daartegen. Als je zo de aardappelplant hebt en je hebt hier de wortels, dan teken ik even zo'n wortel een beetje breder uit. Dus dit is een heel dun worteltje. Dan worden aaltjes actief en die gaan hier dan aan die wortel zuigen. Het zijn hele kleine dingetjes. En als zo'n vrouwtjesaaltje bevrucht wordt, dan gaat het achterlichaam opzwellen. En er komen eitjes in voor de nieuwe generatie. Een bolletje, dat is maar een millimeter of een paar millimeter groot. En daar kunnen heel veel eitjes in zitten. En de volgende generatie aardappelen worden die gelokt. En dan komen die eruit, uit die cysten vandaan. En die tasten de nieuwe aardappelplant weer aan. En met resistenties proberen we dat tegen te gaan. Dat die niet kunnen ontwikkelen. Dan worden ze zelfs gelokt en dan gaan ze dood. Dus we hebben een natuurlijke bestrijding. Ik heb ook nog wat knol opgezocht voor het proefveld bij de kwekersvereniging. Ze hebben een bioveld en een gangbaar veld. En 1 nummer, die zet ik op het gangbare en het bioveld. Moet eens even vergelijken hoe dat verder groeit. Ik heb ondertussen ook zaad binnengekregen van Bio-Impuls. Het gezamenlijke kweekprogramma om sterke resten te kweken. Van de oorsprong alleen is het eigenlijk begonnen met Phytophthora, maar dat is nu een veel bredere zin. En zelf heb ik natuurlijk zaad zat.
Maar ik bestel er ook altijd nog bij, want dan heb ik toch weer wat nieuwe resistentiebronnen. Dan hoop ik dat ik daar ook weer gebruik van kan maken om er weer verder mee te kruisen. Zakje zaad en een certificaat. En wat stelt die certificaat nou voor? Die is uitgegeven door de NAC, de keuringsdienst. Iedere plant waarmee gekruist wordt, dat geldt bij iedereen, die moet gecontroleerd worden of er ook ziektes in zitten die eventueel met zaad over kunnen gaan. Nou, als dat allemaal goed is, dan mag dat zaad uitgegeven worden. En voor mezelf geldt het natuurlijk ook, en dan mag ik het zaaien van het eigen materiaal. En als ik zelf materiaal wegstuur, dan moet er ook een certificaat aan. En hoe krijg ik die? Nou, ik mag een potenodappel alleen telen op land wat onderzocht is op bepaalde ziektes die aanwezig kunnen zijn. Dan wordt er zomers, komt de keurmeester die keurt het perceel, kijken of er niet te veel ziek in zit. Liefst vrij van ziek natuurlijk. Als ik ze dan gerooid heb, dan moet de monsters weg naar de NAC toe, onderzoeken weer op een aantal ziektes. En als dat allemaal goed is, dan mag ik certificaten bestellen en dan mag ik aardappelen afleveren. Het is wel belangrijk om hier de zaak een beetje muisvrij te houden. Dat valt nog niet altijd mee. Kijk, dat er ergens wat aangevreten wordt, is allemaal niet zo erg, maar er zit natuurlijk ook materiaal bij. Daar heb ik maar 1 knolletje van. Als die dan opeten, dan ben ik het spul kwijt. Dus ik heb het hele jaar heb ik valletjes staan met pindakaas erin. En regelmatig zit er weer wat in. Ik denk dat ik hier wel 50 muizen per winter vang. Als ik ze gevangen heb, leg ik ze buiten op een plankje op een paal en de roofvogels die voeren ze dan wel af. Bedankt voor het kijken.